Spanning neemt taaf voor ONS Snits. Het Frieske judo zit in een dip. En hoe moet het nou verder met uw Derk? Dit is de sport van maandag 8 april. Ja, ONS is vol in strijd om het kampioenschap, maar die Oren-Snitser club, Snits Wiet-Zwart, strijd in degradatie uit de topklasse. Ik van Hardenwedstrijd en JVC Kuik een verslag. Sterker nog, daar beginnen we vanzelfs mee. Met nog 6 wedstrijden te gaan beziekt Snits Wiet-Zwart in die topklasse te blijven. De ploeg van trainer Johan Grote moet dan 6 punten inheljen op de ploeg een Boppenhaar. Sneutenjoen wie JVC Kuik de zinstanders, zij staan veilig en ha niet meer om voor te gaan. Dat zou dus kansen ja moeten, zo'n je zeggen. Snits Wiet-Zwart wil graag in de topklasse blijven, maar zal nog van het onderste plak aanmatten. Peerskeman die waard verdienstelijk een puntpakje in WK. JVC Kuik staat ziende met 14 punten meer dan Snits. En dan de eerste mogelijkheid voor de Snitsers. Daar goed hij met de voorzet en dan de kopbal van Kees Smaal, maar die krijgt oer. Het wie een liek opgaande strijd in de eerste helft. Maar de betere kansen winnen voor Snits Wiet-Zwart. Thijs Goes en dan neemt Kees Smaal de bal oer. En die bal is allemaal tror in. Komt er één met de keeper. Goede kans serieus. Maar de keeper van JVC brengt de redding. Jorrit Ritsen. Is het bij de eerst 0-0. En na de thee binnen de gast nu kijkt de bobbelissende partij. Dat is de eerste grote kans voor Snits Wiet-Zwart. Maar komen van de Veen. Dan is het weg Kees Smaal die het oerneemt. Maar dat is maar een rolletje. En zo blijft het gewoon 0-0. Zelfde minuut aan de andere kant van het veld. Komt de voorzet bij de tweede peel. En dan krijgt het Erik de Kruik zien tegen onder de bal. En die verdwijnt dan efter keeper Kevin van der Meulen. En zo staat het dan 1-0. Kevin van der Meulen, de man die het zo goed stiert te keepen. Maar die het onderspeel. En hij baalde van vrije trap in de 68e minuut van JVC. Dreig uitverdienen. En dan de aanvallende bal van Dennis Schoten. En die maak ik efter keeper Kevin van der Meulenburgje. 0-2. Nog eens alle rond de voor Dennis Schoten. De uitwedstrijd in oktober ging maar 4-0 voor Snits Verlen. En dat ligt het weer makkelijk in voor de ploeg van Hans Kraai junior. Prachtige paas weer dat, mooi boedelkansje. En dan komt er Nick de Graaf voor de keeper. En die maakt het prima aan. 0-3 voor JVC Kuik. Schitterende paas, mooi het boedelkansje. Dan alle rond de voor Nick de Graaf. En die bloot goed zijn. Keeper Kevin van der Meulen komt uit. Maar het is 0-3. 23 minuten spelen. Dat ligt het wel dienen voor de Snitsers. En nu is de koeken het op voor de gasten uit Kuik. Snits komt al werkjes uit, net weer onder de druk bij. Shannon David, Carmelia, hij maakt in 2-1. En dan is het 0-4. Zo'n minuten binnen de spelen. Keeper Kevin van der Meulen die hier in eerste instantie de bal nog pakt. Maar net klem had. 0-4 van JVC Kuik. Een goed minuut later. De voorzet van Mark Homme van der Veen. En dan de man die het weet hoe hij hem vallen laten had. En dat ik vaak dacht. Ramon Giro Batalla. En de scheidsrechter hij trapt erin. En dus de pingel voor Snits. Een pleister op bewonnen. En dan ligt het erop dat het onmogelijk is dat Snits Wiet-Zwart degradatie nog ontrennen kan. Waarom zou je zeggen dat het nog onmogelijk is? Je hebt nog 5 wedstrijden of 6. Dus ja, niks is onmogelijk. Ik bedoel, als je kijkt naar hoe we het spelen bijvoorbeeld tegen WK of tegen HC is dan anders. Maar HBS, ja, het zijn gewoon goede tegenstanders en dan doe je dat goed. Dus het kan nog. Ik zeg van wel. Ja, niks is onmogelijk, zei het Kees Smaal. Maar als we naar de stand joggen, dan jogt het er net al te best uit voor Snits Wiet-Zwart. 18 punten uit 24 wedstrijden, 4 punten minder als Gemert. Die treffen ze trouwens op 14 april, oer een week dus. Dus als er nog ergens wat heller worden moet, is het in die wedstrijd. Oer 2 dagen moeten ze trouwens ik alweer in EVV. Dat staat op het 5e plak. Achilles 29, mooie kop en schouders boven 53 punten uit 23 wedstrijden.
En stap voor stap komt ONS Snits dichter bij het kampioenschap van de haatklasse. De Snitsers gaan nog 6 wedstrijden te gaan. 6 punten meer als de nummer 2 en boven dat een wedstrijd minder spelen. Dit is nu misschien wel de zwiste van die laatste 6 wedstrijden uit bij Staphorst. Trainer Jan Flap had een volslijn fitte selectie, maar mist toch een belangrijke speler. Guti González is namelijk schorst. Staphorst wordt trainer toch Harkiet Jan van Raalte en had Inge Vries op het veld, Roelof de Jong. Goed hard bij de ingooi op Van der Heijden. Die verlengt vrij en daar is hij niet vrij voor de goal. Martijn Rozenburg bij de eerste grote kans van deze wedstrijd. Martijn Rozenburg. Jurien Bos, de spits. Beetje weer waarom zakken achter een tuin aan goed had. Mooi een toepaas op Sander van der Heijden. Die had het nog net. Al is hij heel dichtbij de openingsgoal van deze wedstrijd. Sander van der Heijden. Staphorst. Staat gewoon wat dichter bij de goal van ONS. Dit liep het een overtreding, maar dat mooi dan trok in. Goeie actie van Roy Stroeve en het schot. Zo. Rakelings over de goal van keeper Alligator Vries. Roy Stroeve, oud betellen voetbalspeler. Halen de Boer, slordig verdedigen. Geen van de tweede helte. En ONS had nog net echt volle sjenlitten. Staphorst ik nog net. Maar had wel wat meer balbezit. Maar hier, onder de linkerkant, Lars Rubben. Goeie combinatie. Mooi Brakke. Brakke kind die bal dan ik voor je aan. Komt dan ik voor. En daar is de goal. Ja, dan toch. Hij zit erin. Want Alligator Vries krijgt zijn vingers er woltje aan, de keeper van ONS Snits. Maar het is net genoeg. De goal is van Frank Kuurman. Het schot is net fantastisch. Maar hij zit tussen 2 man in. Zult die bal dus net omkomen. En de 1-0 is daar van Staphorst. In volle Klaas de Vries, maar de lange bal. Het fotwerken. Knap binnenhouden derde. En een prima 1-2 ik. En de paas, Jip, wordt dat verlengd. Wordt appelleerd voor boetenspul, maar het mooi teruggaan. Kuurman, hij zorgt voor de 1-0. En nou denk ik voor assist. Ja, voor assist voor de 2-0. Want Roy Stroeve kan deze bal echt net missen. En dus is daar de beslissende 2-0. De wordt appelleert voor boetenspul. Het is hier dreigend of dat zo is. Maar het lijkt er toch op dat hier onder in beeld boetenspul opheven wordt. Toch Ale de Boer. Het mooie dus teruggaan. Kuurman had goed het oersjoch. En daar is de simpele 2-0 voor Staphorst. En het zagrijnige gezicht van Sander van der Heijden. Logisch vanzelfs. Want in die volslijnde tweede helte komen ze er net onder de post. Sterker nog, de grootste kansen binnen in die tweede helte voor Staphorst. Al gaat tussen er van Roy Stroeve net in. ONS Snits liet dure punten liggen in de strijd om het kampioenschap. Dat ze verliezen met 2-0 van Staphorst. Ja, draadlijks te staan, maar eerst de reacties. Roelof zei het al, ONS docht minder zaken voor het kampioenschap. En dat had ze onharen zelfs te wieten. Het wie een dag waarin het haast neerslagen. Ja, dit is zondag inderdaad, dat klopt precies. Ik denk dat dat gelijk de hele wedstrijd omvat. Het regent wordt er nou nog, want het kampioenschap is zat dichtbij. Nou ja, het bloed dreigt. Het zijn nog 4 wedstrijden en elke wedstrijd is weer in op zich. Maar wij treuren net. Dit is in je wedstrijd en over een week spelen we wel weg. Dus ja. Want er was echt maar een kampioenschap afschieten nemen, of net? Ik wil graag mijn kampioenschap afschiet nemen en dan hoor je lekker naar balk. Ik denk het zal tussen ONS en SVZW gaan. En ik heb SVZW hier thuis, vond ik ook een hele goede ploeg. Dus het zal tussen die 2 uitgevochten moeten gaan worden en laat de beste mogen winnen. Ja, maar als de Jilt dan zetten mocht, wie zet er dan op? Ja, maar ik heb niet zoveel geld, John. Dus dat beetje was haast. Nou, dat beetje, dan ga ik toch, dan hou ik voor de Friese eer, dan kies ik voor ONS. De staan in de haatklasse C dan. ONS nog altijd koprenner. 3 punten meer als SVZW. En komen de sneun op papier een makje voor ONS. De noemer Last Nunspeet is dan de tegenstander. Harkemasse Boys verleert dit weekend van HZVV met 1-0. Takom weekend kunnen de Harkieten goede zaken doen voor ONS. Want Harkemasse Boys moet dan op bezitten bij de nummer 2 SVZW. Cambuur spelen Arone Vreeds in FC Os. De Ljouters woen met 4-1. Een furieus begin van Cambuur Arone Vreed in de thuiswedstrijd in FC Os. Maar de wedstrijd is nog maar amper 4 minuten oud als hier de voorzet komt van Erik Bakker. Nou ja, voorzet, zij is bedoeld.
Maar de bal zit er op wonderbaarlijke manier Samarin. En Richard Arends, de keeper van ons, is verbusterd. Dit is de makker van het doelpunt Erik Bakker trouwens, maar hij telt vol. 4 minuten later. Corner van Tigredemini, prachtige kopbal van Martijn Barto. En zo staat Cambuur binnen 9 minuten op een 2-0 vastsprong. Maar dan zakt het wat in. De uitverdediging van Van der Laan is matig en Caifano Latuparissa kan profiteren. En hij brengt ons weer om in de wedstrijd. Maar op slag van rest, dit is een prachtige bal van Oebeles Kokker op Adnana Tigredemini. Mist 1 keer, mist 2 keer, maar in tweede instantie krijgt hem er wel in. En op slag van rest komt Cambuur op een 3-1 vastsprong. In de tweede helft speelt Cambuur een matige partij, maar Os weet net te profiteren. Sterker nog, de Lelters komen in de slotseconde nog op een 4-1 vastsprong. Het laatste doelpunt werd makkelijk door Giovanni Hiwat. Cambuur wint met 4-1 van FC Os. Ja, en ze hebben het druk, want Cambuur komt alweer in actie. De Leeuwters nemen het in de uitwedstrijd dan op in FC Dordrecht. En trainer Henk de Jong gaat ervan uit dat hij een beroep dwaan kan op middenvelder Juri Roze. Roze voelde in de eerste helft het in FC Os uit met een blessure, maar kan hij alle gedachten wel meidwaan in Dordrecht. Een ploeg die het nog in de race is voor de play-offs. En voor de beide onvallers Melvin de Leeuw en topscorer Michiel Hemmen komt de wedstrijd in Dordrecht nog te betiet. Orensport, het deelnemersaantal bij het Fries kampioenschap judo dit weekend, had in jaren net zo leeg geweest. In Fransen dienen nu 420 judoka's mee aan het FK. Een Perilien wien dat er nog een dikke 200 meer. Het Frieske judo liep het in een dip te zitten. We gaan op zoek naar de oorzaak. Een Fries kampioenschap judo telt over het generaal zo'n 100 judoka's. Maar de laatste jaren neemt het tal deelnemers bot af. En het lijkt het wel alsof het judo in Friesland in een dip zit. Deelname kost €8,5 per persoon. Intree €2,5. Ja, we weten het net, maar misschien het altijd maar te maken. Maar is dit nou ook representatief voor het judo in Friesland? Rent het waarom? Ja, het rent waarom, net zozeer in Friesland alleen nog maar. Dat zoals de Porentoernooi en ik hield het krijgt wat minder deelnemers. Dat het net goed gaat met judo, dat is duidelijk. Goed voorbeeld daarvan is de Iepen klasse. Judoka's uit verschillende gewichtsklassen kunnen haar inschrijven voor dit onderdeel. Oftewel, de lichtgewichten kunnen het opnemen in de zwiergewichten. En je zoekt dus een soort judoka's verwacht. Maar dat valt al. Lokweenske. Ja, dankjewel. Ging goed of net? Ja, op zich ging het prima. Ik verloor wel een partij, maar op zich mag je wel tevreden zijn. Nou, wie dit de Iepenklasse? Ja. Hoeveel hier hun inschrijven? Het was lastig, ja. We hadden eigenlijk te weinig deelnemers. We hadden er 4 op papier staan uiteindelijk. En daar zijn er 3 van overgebleven, want 1 jongen heeft zich teruggetrokken. Wil het judo weer in de lift, dan zal er een wieze voen worden matten om de jonge band weer enthousiast te krijgen. Dit is Jurre. Hij is zo'n hier. En dit FK is zijn allereerste officiële judo-wedstrijd. Vertel mij eens, wat is er zo leuk aan judo? Dat je bekers kan winnen en dat je ook dat je anderen op de grond krijgt. En waarom zit je op judo en bijvoorbeeld net op voetbal? Nou, omdat judo is leuker dan voetbal, want met judo is het binnen en als het buiten is, dan is het ook kouder en zo. Nou, uw toernooi is echt voor de breedte sport. Wij hanteren hier in zinstelling tot het toernooi net heel strak de JBN, de Judobond Nederland gewichtsindelingen. Dat het als voordeel dat is wat meer maatwerk levert die kenst. Dus de kenst die deelnemers en dan is het heel exact bij elkaar mensen indelen die dicht bij elkaar zitten qua niveau, qua gewicht enzovoort. Dat het als voordeel dat we meer pools hebben, dus meer prijswinnaars. Dus hopelijk ook meer motiveerde jongetjes en famkes die trokken in het judo. Prijzen winnen, dat motiveert. En als we letter op het dag bij de prijsuitreiking staan, waar treffen we dan op het podium? Gefeliciteerd! Dankjewel. Let eens even zien, wat heeft u daar? Een beker. Hoeveel is de prijs? Tweede. En wat wordt het de volgende keer? Eerste. Een heel soort succes. Ja. Jurre zijn interesse voor het judo is er nooit dit Fries kampioenschap in alle geval net minder op worden. Maar of er op zijn 15e nog altijd op judo zit,
We vreet je het even aan zijn huid. Nou, hij moet de overweging maken, denk ik, met voetballen of judo. En als je nu moet kiezen, zou hij denk ik voor voetbal gaan. Maar door deze prijs kan het anders worden, denk ik. Ja, want kan judo het winnen van voetbal? Ik denk het niet. Ik denk als je dat nu vraagt, dan gaat hij voor het judo, denk ik. Maar morgen kan het anders zijn. En zo onwist de toekomst van Jurre is, zij is het ook de vraag of het judo in Friesland uit de crisis komen kan. Vinsieler Pieter-Jan Posma van Ter Kapel had nu het zilver pakt bij het Wereldbekerzielen om de Sofia Cup in Palma de Mallorca. Posma koe in de 2 final races in efterstand van 3 punten op de Brit Giles Scott net meer goed maatje. Posma waard een keer tweede en een keer vijfde. Scott beide keren tredde. Pieter Wening is als zegde eindigen in het eindklassement van de ronde van het Baskelaan. De Harakiet kwam nu in de afsluitende tijdrit, hoe 24 kilometer, als 9e oer de eindstreek op 1 minuut en 6 tellen achter de Duitse winnaar Tony Martin. Orca-zwemster Ilse Kraaienveld is selecteerd voor het WK zwemmen in Barcelona. Technisch directeur Jacco Verharen maakt snel zijn selectie bekend. Kraaienveld zal in actie komen bij de estafette op de 4 keer 100 meter vrij. En de Frieske grensrechter Erwin Steinstra is waans die assistent skietsrechter bij de Champions League-wedstrijd Barcelona-Paris Saint-Germain. Steinstra is de verste assistent van skietsrechter Björn Kuipers die de wedstrijd fluit. Het is de tweede wedstrijd in de kwartfinale van de Champions League. De eerste wedstrijd eindigde in 2-2. Het merken van Dirk Buitenzorg is haast aan ein. Oorlierlien zo hij naar de slacht en in kwatten maakt hij zijn opwachting op de baan. Arune Tongensie, wie wat dat onbelangrijk een wichtige dag. Dirk Buitenzorg kon kwalificeren voor een officiële koers. Maar dan moet hij wel een kilometertijd draven van minimaal 1 minuut 27. Als dat slaagt, dan maakt hij zijn debuut op 27 april bij een wedstrijd. Is het your D-Day? Het is net helemaal D-Day. Waarom net? Nou, ik bedoel, D-Day is onherroepelijk. Ja, nou, dit lijkt het bij vrij onherroepelijk. Nou, hij stond er een beetje door hoor. Het kan om een oor fit naar een anker. Dus er zit absoluut geen druk op? Nou, Sjouk zit er druk op? Enorm. Dan voelt het voor die wel een beetje als van, het moet nou echt gebeuren. Nou ja, ik vind dat het wel gewoon een beetje gebeuren moet nou, ja. Dat vind ik zelf ook eigenlijk. Ja. Maar hoe kost het dan nou aan ze niet? Ja, komt wel goed. Het komt goed. Ja, tuurlijk. En Jo, ben je ook gespannen? Ja, ik vind het wel een beetje spannend. Ja. Ja, ik vind dat... Dat het nou wem is, ja, dat zou wel echt een deceptie wezen bij de haatletter D. Nou ja, ik denk wel dat het goed gaat, maar ja, hij doet wel eens wat nu verachtig, maar ik denk wel dat het goed gaat. Ik bedoel, hij kan het qua, conditioneel kan hij het makkelijk halen, maar ja, en met zijn kappen gewoon bijhouden. Het is een historische dag, Joert, want Dirk Buitenzorg van slachthinder en draafhinder, hij zal hem Joert definitief kwalificeren voor een koers. Ja. En dat kunnen we er ons altijd nog even nu knippen. Dan zit er echt vaart in. Of wat? Nee, het is wel goed. Dan hoor je de tank leeg. Dit is de rondo nog maar. De rondo? De rondo. De warming-up? Juist. Lekker, rustig, noffelijk, net een stuurmaatje. En oor moet wel eens wat hoe stuur maken willen, nou is het van hem zelf wagen wel hoe stuur. Hoeft net doorheen te zitten. Nou, dan komt hij weer. Ja. In een slakke tempo. Ah, gewoon hartstikke goed. Echt warm in net. Nee, dat jet dacht ik net. Dus toch om even lekker warm te worden. Die het goed? Ja, die is hartstikke goed. Maar we even benauwd voor de trekken, maar ja, het trekken met zo'n sproeiwijn, die doe natuurlijk ik nog nooit, joh. En die is hartstikke goed. Hij schrikt wel gauw, hè? Nou schrikt hij weer van het trekken, van de sproeiauto. Ja, hij let gewoon goed op. Hij zit het gevaar. Het is een goede generale. Ja. Sjoukje, de laatste tar-readings? Ja, ik ben er helemaal klaar voor. Ik ben heel benieuwd.
Ik ben wel een beetje sceptisch, hè? Echt weer? Dat verneemt ik om mij of valt het mooi? Brexit, de verbergst het wel heel goed. Maar wel succes. Dankjewel. Dirk zakkert naar achteren toe, maar hij hoeft net te winnen. Het gaat net om de prijzen, het gaat alleen nog maar om de tiert. En dat shot er goed uit. Dirk rint 12 tellen voor op het kwalificatieschema. Maar dan gaat het mis. Dirk begint te fjouwerien en het is oer en uit. Voorlopig zal Dirk geen officiële koersen rijden. Nou, ben je aanspreekbaar? Ja, hoor, ik ben wel aanspreekbaar. Ik schrok er alleen nog van, want ik vond dat het zo goed ging. En hij brekt zo uit. Ik ben blij dat ik nog op elkaar zit. Zou ik net koersen natuurlijk, dan krijg je ongeluk. Nee. Ja, het is een kater, een deceptie, Ja, een drama. ja, het is een drama. Tja, dit komt on als een mokerslag. En van de middag kregen we een telefoontje van trainster Sjoukje Wagenaar. Ze had naitocht en kwam daar een conclusie. Arjen de Boer gie voort naar haar taal voor tekst en uitlis. Ik ben net meer de trainer van Dirk. Want ik heb, ik heb zijn het met de oors. Want ik heb me de kop gek prakkeseerd en ik weet net meer wat ik uitvinden met. Dus dan met mijn oor hoe weer. Dus het hele weekend heeft hij er nooit tocht. Ja, ik heb geen 9 tegen die. En de conclusie wie van, ik krijg hem misschien wel net onder praat. Ja, hij kan het genoeg en hij giet hartstikke netjes en hij doet het eigenlijk. Ja, hij kan genoeg, maar ik krijg het er net uit. Dus ja, ik heb mezelf ontslagen als trainer. En nou? Ja, nou met de eigenaar maar elkaar met ze te doen hebben. Oren trainer, binnen genoeg. Ja, dan moet ik gewoon naar oren trainer komen. Dus hier scheiden onze wegen. Nou, maar slap koffie komen. Maar zonder camera. Maar het is dus nou echt, het is een strepentrainer. Nou ja, voor mij als trainer voor Ruus Dirk wel. Want ik kan hem net meer verbeteren op dit stuit. En hij moet nog krijgen even een heel iets beetje beter. Dus ja. Dat is breaking news. Dan komt het vast in Joert. Nou, daar zitten we dan. Hoe moeten we verder? We willen jou helpen broeken om te zien hoe we nou verder met Dirk buitenzorgen moeten. Want het zou toch echt een domper wezen als het hier eindigt. Saspietig, Sjoukje Wagenaar. Maar goed, wij moeten weer verder. Mail jouw ideeën naar de sport@omroepfriesland.nl. Ja, maar dit is het trieste meidhilling. Dit was een eind van Bob Slag. Dit weer de sport van maandag 8 april. Na je weekend dan ben we er vanzelfs weer. En ik alle dagen sport in uw Nijs-programma's op radio en televisie en op internet. Nou dadelijk kun je Shanghai Nijs in Joet. Een heel mooie Joet daar bezig. Doeg!